In de 16e eeuw is het definitief dienen met Friesland als zelfstandig gebied. De Frieske vrijheid, de oorlog van Edzard Sirksena, het Sint-Axel van Gruttepier, die hebben allemaal net zwargen voor een eigen Nijland. Friesland komt eerst onder het bewoord van Albrecht van Saksen en wordt later onderdeel van het Grutte Habsburgse Rijk. Maar dat jouwt orenmeesken werden kans om een grote rol te spelen in de geschiedenis. 2 van harden binnen de Friezen, Bugo en Viglius Aita. Ze groeien uit naar belangrijke bestuurders onder de nieuwe koning. Na een lange tijd van onrust, strijd en rebellie komen de Nederlanden, dat is het Sint-Wurgen Nederland en België, staan gewoon alle jaren onder het regeer van een echt koningshuis. De Habsburgers. En deze familie levert de belangrijke leiders voor het grote, heilige Roomse Rijk. Habsburger Philips de Schone is landheer van de Nederlanden. De Jeremai Albrecht van Saksen vestigt hij zijn gezag in Holland en Friesland. Als beide heren sterren krijgen de Nederlanden, dus ook Friesland, een nieuwe baas. Dat wordt Karel V, de zoon van Philips de Schone. Karel V erft net alleen de Nederlanden, maar ook Spanje en grote patten van Italië, Oostenrijk, Duitsland en een heel gebied in Eerst-Europa. Later wordt Karel V zelfs keizer van het hele heilige Roomse Rijk. Omdat Karel zoveel landen tegelijk besturen had hij het dreig om zijn grote rijk te beschermen tegen ongevallen. Ongevallen onder oren uit Frankrijk en Turkije waren. Karel had er dus alle belang bij dat het in al zijn landen rustig bloedt. Van alle Galietse burgeroorlogjes, als tussen de Skieringers en de Vetkepers, daar had er geen verlet van. En dus maakt het Karel V van de Nederlanden een echte eenheidsstaat. Maar één koning aan het hart. Hij zelfs. Friesland is nou definitief niet meer als een provincie. Een provincie tussen de Zuiderzee en de Lauwerszee. Greensland, dat altijd bij Friesland jette, wordt een eigen provincie. West-Friesland wordt Noord-Holland. En eerst Friesland valt Hielendal boeten Nederland. Daarna jet het bij Duitsland. Na alle twisten die de Friesen de Aroene jaren achter de rug gaan, binnen een soort mensen voor wies maar die nieuwe eenheid staat. Gewoon helpen graag mij om het gezag van Karel V te versterken, terug aan het werk te gaan in het nieuwe provinciale bestuur of gerucht. De familie Aita die docht vol uitzoeking mee aan deze ontwikkeling en maakt het carrière onder Karel V. De Aita's binnen een rijke boerenfamilie die komen uit de omjouwing van Wuddem. Maar net elk familielid wordt boer. Bugo Aita is rietsheer in het hofgerucht. Daar is er eerst in dienst van Albrecht van Saksen en als Karel V de koning wordt, docht Bugo bot zijn best om het rustig te krijgen in Friesland. Dat docht er zo goed dat er beneemd wordt ta rietsheer in het hof van Holland. Zo is Bugo Aita de eerste Fries die het carrière maakt in Den Haag. Maar Bugo had nog een omkesisser die hem vlug voorbij streepje zal. Wichele Aita. Zijn huid komt jong te versterren en zo komt Wichele bij Omke Bugo in de hoes te wijden. Wichele wordt een topjurist en liet hem tenai deftig Viglius nemen. Hij is bevreugd met de grootste filosoof van die tijd, Erasmus, en komt te lonen op de allerhoogste ambtelijke posities in de Nederlanden. Zo wordt Viglius president van de geheime Rieën en president van de Rieën van Steert. Daarmee is er een soort van minister-president van de Nederlanden. In 1555 docht Karel V afstand van de troon. Hij wordt opvolger door zijn zoon Philips II. De katholieke Philips regeert vanuit Spanje en had het vooral druk bij het bestrijden van de islamitische Turken en van de protestanten. Protestanten die onder leiding van Luther en Calvijn aan het gezag van de Roomse Kerk rammelen. In Nederland had het protestantisme dan al zoveel aanhing dat er een echte opstand uitbreekt in het katholieke gezag van Philips. En dit is het begin van de 80-jarige oorlog. Ek Friesland docht je volop aan mij. Viglius Aita likwijls bleef trouw aan de koning. In 1580 komt in Friesland een eind aan de heerschappij van Philips II. Lokkig van Viglius hoeft er dat net meer mee te maken. 3 jaar eerder is er verstoord.